ga opnemen, dan... Hoi mensen, ik ga weer opnemen. Dit is aflevering 3 van Minecraft. En ik ga nou even lekker naar de groente vragen. Voor nog meer spulletjes. Even kijken. Ik heb hier een jackpot van uien. Dus kun je lekker uien pakketjes van maken. Je kan nog sneller de grond in. Of uit. Net hoe je het wil bedenken. Maar dit is een hele korte aflevering vandaag. Wow. Ik heb hier een vriend naast me zitten, dus ik heb niets verder aan met filmen eventjes. Dat is even een kort filmpje. Dat ik eigenlijk net gevonden. En ja, ik ga het eigenlijk wel eventjes in de oven gooien. Zodat ik heel hard laat zien dat het eieren is. Ik zie dat lava natuurlijk veel kan geven qua vuur. Dus het gaat veel beter. En nou, ik heb allemaal ijzer gevonden, dus dan ga ik nou even iron pickaxe maken. Is het er een iron pickaxe. De rest van de verder nog eventjes in mijn kistje neer. Stone pickaxe ook. En ik zie jullie wel later weer, hè. Doei. Dit was aflevering 3 van Minecraft. Just Your Own Games.